Op mijn tocht langs de 19 gemeenten sta ik vandaag hoog boven Brussel. We kijken uit over Etterbeek en dus ben ik in het gezelschap van Ethel Zavelkoen. Ethel, waar staan we hier? Wij staan hier op het Panoramas Platform, bovenop de bogen van het Hubbelpark. Mm-hmm. En ik heb deze plek gekozen omdat je fantastisch zicht hebt over mijn gemeente. Ja. En over de skyline van Brussel, met zelfs het Atomium op de achtergrond. Je geraakt op dit platform via de toegang van het Legermuseum. Beneden in het Jubelpark is het altijd wel een gezellige drukte, hè? Ja, inderdaad. Nu, het park ligt deels op gemeente Etterbeek, ja, aan die kant, en deels op 1014 Brussel, met de naam op 1014 Brussel. En het is wel een heel belangrijke groene long voor de Etterbeekenaar. Ja. Het is een belangrijke troef en dat is heel sterk naar voren gekomen tijdens de coronacrisis. Uh-huh. Je hebt dit park, maar verderop in de Europeeswijk heb je ook het hele mooie Leopoldspark. De sfeer hier in Etterbeek wordt wel heel veel bepaald door de Europese wijk, hè? Klopt, klopt. Je voelt heel sterk in de straten de aanwezigheid van één, de instellingen, uh-huh, de Europese instellingen, en twee, de bevolking is ook heel Europees. En de plek om die mensen tegen te komen is natuurlijk ons Jourdanplein. Aha, en naar het schijnt is daar een van de bekendste symbolen van onze Belgitude. Het bekendste frietkot van Brussel, Maison Antoine. Kom, we gaan een frietje steken. Goed idee.